Zijn trek al 3 keer van aan de kant. Dat het loopt met 10. Hoi, het is Dijtwa, IFKS in Starum. Hier neem ik je mee in het volgskip. Dat is nog gewoon het skip. En ik zie dan net iedereen die mij dat dan IFKS, dus hangt het volgskip heeft. Nou, dan beginnen we van voren. Vooraan, van voor naar achter. Je sleept de familie Koek. Familie Koek, dat is een begrip, hè? Christian en Siebrand die komen hier uit. Op deze bedden. Ja, daar komen we wel met trouwens op samen. Oké, nou, ik zou je net stiepen hollen. Sjoerd had het kreeg heel mooi keer maken. Ja, ik zal direct niks van zeggen. Sjoerd, sorry als dit shift, jongen. Ja, hebben we de keuken. Ja, en een barbecue erbij. Want hoeveel mensen blowen hier op dit skip? Dat sowieso te zien altijd wel slepen ongeveer, denk ik. Dat past je, Rick. Ik heb er 10 mensen op dit skip. Ja, eerst slepen wij. Er komen nog wel een paar bedden bij, denk ik. Maar eerst slepen we daar mooi. Hotel is er niks bij. Nee, dit is echt prachtig. Hier boven in de stuur. Ja. Dat is juist helemaal niks. Nee, is dit weer uit de kraan vallen? Zijn trek al 3 keer van aan de kant. Dat het loopt met 10. Ja. Nou, ik heb het je wel weer uit, Sjoerd. Ja. Oh, weer is er net. Ik weet het wel al die knoppen voor weer. Toen kijk ik helemaal net te weten. Daar ben ik net voor. Om maar weer een naaie dij. Op naar Heeg.